ook door de deur naar buiten zo van... Vroeg of laat had ik ze wel een keer verwacht. Hi, Hoi, Gertie. Bas van der Zwaan. Ja. L1, programma Ja, Onderweg. dat ken ik wel, ja. Ja, gevuld natuurlijk al aan die ladendis, hè? Ja. Ja. Torso staat. De torso's in de boom. Ja. Ja, de man nog die, dus, maar dat is niet hier. Oh, wat is dit aan het doen dan? Aan het werken. Aan het werken. Oh, dus daar kent ze niet van leven, van de Nou, kunst. nee, had nog nooit geld verkocht, dus dit is voor de hobby, ja. Maar het is wel bijzonder. Ja. Als het over blikvangers is, dat is het runnen. Ja. Dus het moet een schuddende boom, dus zo, die takken zijn zo kaal. Dus Ja, en toen hadden we hem gewoon rigoureus gesnoeid. Ja. En die torso's, waar had die vandaan gehaald? Die had hij gekocht, ja. Die, een kunstenares, die verkocht die. Maar als ze zelf besteld had, Dat wel. had ze zelf besteld, ja. En allemaal die dingen die ik... Dit duidt allemaal zelf? Nou, die was niet, maar wel, ja, maar hoe binnenkomen. Ja, mag het? Ja, zeker. Want we hebben wel eens warmere dagen. Ja, ik wil je zeggen, Sissy, gaat een winkje. Oh. Ja, dat is allemaal, dus... ja, je moet zoals die doorlopen. Dus het geschilderde werk wat we zien, dat is allemaal... Allemaal van de man, ja. Hey. De carnavalsposter. Ja, die maken allemaal nog, maar zeker ja, want die uitkomt maken dat nog. Wat Dat leuk. vind ik te leuk, ja. En voor zijn het carnavalsgek, dus... Ja? Vertel, hoe was de vastelovend van heerlijk, dit jaar? geweldig. Maar ziet je dan, is er hier in Treebeke wat te doen? We moeten wat naar Ponsen gaan. Naar Brunsen? Ja. En dan, aldaag? Ja, het vrijdag is nog de sleuteloverdracht en dan gewoon tot en met maandag, ja. Wow, echt een diehard. Dus het is niet alleen kleurrijk hier en hoes, je haalt ook van de carnavalskleur. En dan wordt je er goed. uiteraard, ja, zeker. Heb je dat altijd gedaan? Ja, al ganz lang, ja. En voor een tijdje niet geweest. De Hollandse muziek allemaal wel. En nu komt dat niet, maar dat Limburgs wel allemaal en dan ja, is er al een jaar of 20 dat veranderd. Dus, Zo lang... dus in die periode dat ze veel de Hollandse muziek huurden met de carnaval? Ja, daar was niks aan. Doe. Nee. Snip met de muziek. Ik weet net of de radio misschien even wat zachter zou kennen. Ja, maar er zit wel een ballen in aan. Ja, nee, dat is sowieso wel positief. Oh, kijk, hij houdt wel van vrolijk schoon. Oh ja, Ja? het waard hè. Maar het is enorm gevarieerd, hè? Want nou, daar zie ik toch wel 3 auto's, Ja, dit van alles hè. een dansmarietje, Ja. en een kloon. Wat is zo zoet hè. Ja, dat zijn die van de kerk, die posters, die mag ook gewoon nog. En klein hè. Het is een productieveling. Ja. Hé, en dat zag ik bij jou neven de voordeur ook. Ja, dat is de achternaam van ons, hè. Z-E-E. Echt hoor. Ja, echt waar. Wat een grappige achternaam. Ja, Zee. mensen. Ja. Nou, de huur staat in ieder geval in Limburg niet veel. Nee, dat klopt. Is hij dan echt de Limburger? Ja. Dat is van Heerlen. Van Heerlen. Beroemde vrouwen vindt hij ook leuk. Ja. Marilyn Monroe, ik zie door Debbie Harry van Blondie. Klopt. Ja, alles wat ik leuk vind, dat... ja, zo stond er nog meer die besteld moeten werden. Torso's. Maar gewoon die dan uiteindelijk ook de bouw in? Of? Nou, dat weet ik niet of ze allemaal de boom in gaan. En wat... Ja, ik heb maar niet, maar wat Ja, nee, maar je wordt geleefd, dus dat... Oh, dat is wel een van mijn favorieten. Dat is van Jacques Poels, hè. Ja. Ja, dat is ons favoriete band. Romanesque. Ik had het al gezien. Ik zoek al links en rechts wat Romanesque-achtige dingetjes. Ja. Maar dat is weer... natuurlijk is dat echt Limburgs, maar het is ook wel typisch Noord-Limburgs. Ja, maar hè? dat mag niet doen. Nou ja, veel veel van de teksten gewoon ook over specifiek over de piel en zo. Wat trekt toch in de muziek van Romanesque? teksten. Toch? Ja, het gaat over het dagelijks leven. Hè.
wat ik zo, zo'n handvol dingen denk ze, hey, ja, ik heb me bekend voor, dat betrekking op mij. Wat is ook favoriete nummer? Ja? Sowieso kwestie van geduld, hè. Tot heel Holland-Limburg sloot, ik kon nog verstotteren. Want? Dat sowieso, hè. Ja. Ik kan het liefste Limburgse. Toch een stukje Limburg chauvinisme wat erin zit? Ja, denk het wel. Dat is de grootste best om Limburger te zien. Echt waar. Oké, maar dat is meer het wat meer up-tempo repertoire van Romanezen. Zien er ook nog bepaalde geveulige liedjes? Waar Jacques patent op heeft? Ja, een ganse boel, maar wat ze me nu even... Heilig Antonius natuurlijk. Wat nog meer? Of er zijn er zoveel. Ja, ik blief toch altijd de pijl in brand. Ja, dat blief helemaal mooi, ja. Dat klopt. Ik kan me dat van vroeger namelijk ook nog wel een beetje herinneren, dat gevoel van wat hij beschreef als 's avonds laten, hoor nog na het nog even aan naar bed. Ja, zo van, we waren jong en we hoeven nooit naar bed toe en dan mochten we misschien ook even wat langer opblijven. Maar dat is toch wel ook een manheld van schilderen, maar het is natuurlijk wel ook een vorm van kunst als we op zo'n manier met woord kunnen zingen gewoon, toch? Ja, dat sowieso, hè. Dat vind ik... Daarom die teksten, dat is echt, ja. Vanaf dat ik ze de eerste keer gehoord heb, ben ik gewoon, fan. En ook nog optredens? Gewoon wel, niet iedere keer, gewoon wel regelmatig trainen. Maar dan trek je niet de t-shirt kapot en god je ermee gooien? Nou nee, dat niet, dat dacht ik niet. Ook nooit veel aangestoken? Nou, dat wel eens, maar dat is al lang geleden, ja. Dus de man uit Geer schilderen? Wat uit hij voor zijn beroep, even zonder namen te nemen of reclame te maken? Oh, een bedrijfsteller bij een installatiebedrijf. En wat een uit bedrijfsteller dat dit koelinstallatie en zo allemaal maken dat ze werken. Die zijn dan eigenlijk het steed al allemaal en dan moet hij zorgen dat ze goed werken. Dus eigenlijk is dat EMSDD met de overal aan en de werkschoon. Ja. Wat grappig dan. Nou ja, het is niet het een of ander, maar dat vind ik nou niet het prototype man die met verf gaat. Oh. Ja, dat weet ik niet. Dat immer. Eigenlijk sinds een jaar of 10 geleden had een lichte hartaanval gehad en is sinds even heen gegaan en zoals met bureaus. Ik dus koos het wel al eerder, maar toen had hij niet zoveel tijd gehad en toen is hij richting met bureaus. Dus dat was eigenlijk een vorm van therapie voor hem ook. Want dit is toch wel, ik kan het wel zeggen, dat heeft er nog geschilderd. Maar nog schilderen is dukker minder makkelijk als dat ze Zeus zeggen. Er moest wel een bepaalde hand hebben, een vaste hand hebben. Dat te kennen. Maar het heeft altijd veel getekend of zo ook? Ja, ik koos wel goed tekenen, maar dus dat moest mij eigenlijk niet zo voor. Gij ziet van Heerlen en ik ben van Bronsum. Gij ziet van Bronsum? Ik ben van Bronsum en de man is van Heerlen. Hoe heb je elkaar leren kennen? We doen het gewoon in Heerlen. Dus. En dan praten we over? Welke periode? Nou, dat is ik 40 jaar geleden. Dus. Wat weet je nog van die avond? God, geen idee. We gingen dood. In de tapperij, in Heerlen. En geen woord met vriendinnen? Vriendinnen, ja, zo'n heel op school. Met vriendinnen daar. En toen kwam ik binnen, denk ik. Wat ik was zeker, ik kwam dan binnen met een vriend, met een van die vriendinnen koos. Dat was het. En heel veel direct op of niet? Ja, eigenlijk wel. Want? Ja, wel lang. En ik ben maar Nou ja, toen ik net aanbelde, dacht ik van die is ongeveer even goed als mij. En toen dit gestept in de boete. Ja. Maar en dat was die eigenlijk direct wel raak van allebei de kanten? Ja. Op de eerste avond? Ja. En vanaf dat moment verkering? Zelf van mijn bier. En als hij dan
Want zijt je 10 jaar geleden het in een lichte handen? Ja, 11 jaar geleden. Ja. 11 jaar geleden. En waar is dat u vandaag? Waar is dat 's morgens? Het s'avonds. 'S'avonds. Ja. Wordt gewoon bij elkaar? Ja, ja. Waar zie je toes? Waar hierheen, ja. Laat met naar bed gaan. En toen voelde dat. Ja. Maar gebeld, hè. En toen bleek dat een hartaanval was. En wat gebeurt er dan vervolgens? Is hij gedotterd? Of? Daar is ze toen, ja, het was even een paar weken gedood, is ze gedotterd. Ja, dan had het nu 10 jaar, 11 jaar goed gegaan en is pas geleden weer gedotterd. Dus een paar weken geleden. En omdat hij zich niet lekker voelde of omdat de controle was? Nee, hij voelt dat het weer terugkwam. Want we gingen fietsen, dan merkte hij dat. Hij had pijn op de borst. Dus, en toen is ze maar naar de dokter gegaan. En dan moest je weer gedotterd. Op titel B? Ja, ja. En nou ziet je allebei, ik zie ze ook als de vrouwen bij. Ja, dat moet er nog het weer. Oh, dat is nog niet klaar? Dat is nog niet af, nee. Oh, dan moet de papiermachine nog even. Ja. Maar je helpt allebei wel van een feestje. Is het dan ook zo dat je als typische Limburgers, die gegroeid zien op het feit dat ze Limburgers zien, want ik neem aan dat het voor Rogeman ook geldt, net zoals voor Roog, dat je dan ook wel een beetje de Bourgondische levensstijl erop neerhaalt? Ja, lekker eten, lekker drinken, windje. Hoe eten. Dus het feit dat hij die hartklachten heeft gehad en ook weer heeft teruggekregen, dat weer helpt hem er niet van om toch van het leven te genieten? Nee, dat zeker niet. En je held hem ook niet tegen erin? Nee, moest een beetje genieten. Ik kan ze natuurlijk niet dich vol eten en drinken, maar op zijn tijd en drank, dat is natuurlijk niet iedere dag. Maar windje en lekker eten. Het leven is te kort om er niet van te genieten, toch? Ja, zo is dat. Hey, en nou hebben we het wel continu over de... Dat heeft het toch niet zelf gekocht? Of, Ja, dat voor gekocht, ja. Ja. Wat zijn ook hobby's eigenlijk, behalve muziek? Och, ja, wat eigenlijk? Mocht je weten, niet koken, lezen, puzzelen, ja, sudokus en zo gaat dat. En dan moet ik eigenlijk gaan beschilderen. Ja, dan dus je wilt ook wel eens een penseeltje in de hand nemen? Ja, dus dat was eigenlijk de bedoeling dat ik dan gewoon